Dit programma werd mogelijk gemaakt door Autoservice Geins, Wasserie de Orchidee, Hanzedranken, Grand Café de Pauw en Autoschade Peter Brouwers. Vastelovens samen vanuit het Vastelovens Café, beste kijkers. Dit is de eerste uitzending. Dit zijn de prinsen die het eerst zijn uitgeroepen met deze vastelovens. Er zijn er misschien nog andere uitgeroepen die nu niet hier zijn. Die hebben dan de boot gemist. We gaan beginnen met nog het eerste filmpje te kijken van de uitroping van een voorganger. Vastelovens samen vanuit Groot Remenje staan hier voor de Jo Gerritszal. Hier werd prins vanavond uitgeroepen. En ik denk dat het een hele sportieve gaat weer, want anders waren ze niet in de Jo Gerritszal, denk ik. We zijn in de catacombe van de hoofdgangers. We gaan eens even kijken bij hem hier de nieuwe voorganger gaat weer. Goedemiddag. Goedenavond, hoe mag ik zeggen. Toch maar goedemiddag. Goedemiddag, ja, goedemiddag. Hi. Vastelovens samen. Vastelovens samen. Belangrijke avond vanavond. Ja, het is het uitroepen van de grote voorganger, dus het, het moment, hè. Ja. Ja, en zeker als het een jubilerende prins gaat weer. Nee, dat is het nog niet. Nog niet? Nee, dat hebben we 3 jaar geleden gehad, dus dat was gisteren bij Coubertus. Oh, juist, ik ben al helemaal in de war, ik ben ook steeds. Oh, dat is niet erg, dat is niet erg. Dat is niet erg, hè. Dus bij ons de 36e prins. Dus. De 36e prins en gaan ze dan van de geruchten weer met het weer? Nee, eigenlijk niet. Dat is dit jaar redelijk rustig gebleven. Dus dat hebben we goed, de commissie heeft goed in de kiem kunnen smoren. En dat, nee, eigenlijk het valt met. Ben ze zenuwachtig? Ikzelf? Nee, dat valt wel met. Maar vanmorgen heel even, maar nee, de spanning is nu wel weg. Dat, weet ik zeker dat ik in de prins weer. Nee, ik ga er wat ik vermoed dat ik dat niet ga doen. Nee, hij zit al binnen, hij zit al klaar. En, dus we kunnen zo naar binnen. Nee, dan kun je hem interviewen, dan kun je gezien met mijn woord. En dan, ja. Voor het geval dat je niet weet. Inderdaad, zo is het. Ja, Wil, neemt Suze verder met? Ja, zeker. Dat speel ik op, hè. Oh. Vastelovens samen. Zo zijn als ik er zijn kan. Oh. Ga mij even wachten omkleden dan, hè? Dat is jouw keuze, Marion. Een heel keuzecommissie heb ik hier staan. Zo, ik heb heel even gewacht tot er al binnen een tenue is. Stel ik heel even voor aan de kijkers van TV11. Nou, ik ben Frans Waandriks. Ik kom uit Herten. Ik ben geboren in Postert eigenlijk. Ja, ik ben nu in het Hofhengersriek uitgeroepen tot de prins. En wanneer wist ze dat ze ging doen? 11 juni. 11 juni? Sinds bij me geweest. En in eerste instantie zei ik eigenlijk nee. Maar ik was bezig met hoes en alles. En heb ik 2 dagen even goed moeten denken. En heb ik toch maar ja gezegd. Dus. En wat was de lange wens om dat te doen? Dat was een heel lange wens. Ik ben vroeger ook bij Braam geweest. En daar kon je eigenlijk ook prins weer. En toen heb ik nee gezegd. En daar heb ik altijd heel veel spijt van gehad. Dus dat hebben ze nu even ingehouden? Dat hollen van nu in. Even het hoes laten wachten en prins in. Dat geeft toch een langer gevoel. Dadelijk hebben ze lekker prinselijk toe in de police. Ja, dat hoop ik. Ja, dat hoop ik toch. Want zo is het wel. Dat is zo, ja. Dat klopt. Ik werk bij APT. Dat is een heel groot aluminiumbedrijf. Daar zit ik op een heftruck. Daar doe ik het bedrijf binnenin zeg maar alles voorzien van aluminium. Dus, en daar werk ik al 33 jaar. Getrouwd? Ik ben getrouwd met Marion. Dus, en we wonen in Herten. Dus in ieder geval de nieuwe prins van de hoofdgangers heet ook een prinses. Die heet een prinses. Nee, dat is nu een adjudant. Secondant voor mij. Oh, dat ook nog. Dat Dus dubbel functie. Dubbel functie. En vandaag mocht ze prins heerlijk neven gelukkig. Dat hoop ik, joh. Dat hoop ik. Dat is alles doorgeet wel. Heb je ook een spreuk? Ik heb een spreuk. Niet ik, niet geer, maar veer. Niet ik, niet geer, maar veer. Niet ik, niet geer, maar... Ze hebben het helemaal van boete geleerd, hè? Zijn ze met veer? Met veer. Ja, stel die dat je dan dat eens even voor, want dat was ik vergeten. Nou, dat is mijn vrouw, Marion. Dat is Mathilde. Dat is de vrouw van Thijs. En Thijs dat is al 40, 43 jaar mijn beste kameraad. Ja, dat is de vrouw van. En zo hebben we dus één geheel ervan gemaakt. Heb ze heel goed bekeken, moet je zeggen. Ja, dat hoop ik. Zo'n vastelovend. Merci. Zo'n vastelovend. Dames en heren, hoofdgangers, let goed op. Hier staat onze nieuwe vuurganger. Hier is de terug,
François de Eerste! Nou, het weekend zit erop. Wie is het gegangen? Heel goed, ik mocht niet klagen. Dus we waren 's morgens weer kipvet. Kipvet, ja, dat kan ik me voorstellen. Als de secondante die wat ik dus aan en uitkleed. Dat moet toch wel geweldig zijn, of niet? Dat is prachtig. Wie is klein wordt, heb je er ook metgemaakt. Nu was Aaier, maakt ze het weer met. Ja, en dat is wel chic. Dat is heel chic. Ja. Was niks te doen. Helemaal niks? Niks, helemaal niks. Oh, dat is toch wel een rustige nacht geweest. Aha. Ja, dat heb ik. Dat had ik toch een beetje meer leven verwacht. Nee, dus geen Polonaise om het bed heen, van alles niks? Nee, ik heb er de moer achter, dat geeft niet. Ik kan alleen door vuur lopen, maar draag en anders niks? Nee, anders niks. Nou, ik moet toch wel even die adjudant de opdracht geven dat een volgende keer met de Polonaise met hem bed in. Het geeft allemaal, hè. Meneer Drek, alles uit de kast houden, hè. Maar wat zit er dit jaar nog te gebeuren bij de hoofdgangers? Een hele hoop. Dus... in ieder geval geen jubileum, heb ik begrepen. Nee, veel niet. Die zitten aan de hek. Weet je wat mij op is gevallen in de Remunse vastelovend? We zijn 15 jaar geleden ongeveer begonnen met de winst van de prins. En toen moest ik het troe trekken dat ze 3 keer een spreuk zachten. En nu zeggen ze allemaal hetzelfde versje op een Remun. Ik moet mijn gedankens laten invallen. Nog 15 jaar gaan verdangens doen. Ja, maar de Christen, die hebben allemaal 15 jaar kunnen oefenen. Dus. Wie waren de spreuk ook alweer? Niet ik, niet Geer, maar Veer. Heel snel, goed gedaan, zal ik zeggen. We hadden het er net over, wat is dit jaar exact te doen? Wie gaat boeten de optocht, dat is natuurlijk een hoogtepunt. Receptie is een hoogtepunt. Wanneer is de receptie? 11 januari. 11 januari al de receptie, dus dan hebben ze er vreugd bij. Dan hebben ze nog allemaal zat in de test van een envelopje te duwen. Dus dat belooft al heel goed te komen. Die receptie, dat hoor ik al. Dat is allemaal goed gepland door de hoofdgangers. Goeie commissie heb ik gehad. En heb ik er nog gehad van Bals in petto of Bointe oven of van alles, dat niet. Dat is van alles te doen. Wie wil wat is allemaal te doen, jong. Vertel eens. We hebben vastelovend zondag hebben we altijd een hele schone artiestenavond met een fijne tombola. En ja, de maandag dat doen we ook eigenlijk heel mooi feestje boeren. Dus vooral de zondag en de maandag. En hoe kunnen de mensen herkomen die fans weer of fans zijn van uw nieuwe dorstlustige hoogheid? Die kunnen allemaal onder de Jo Gerritzaal in Remun. Dus ik zal zeggen, op naar de Jo Gerritzaal. Bedankt dat ze hier was. En voorzien ons beslist terug in deze vastelavond. Dat zal wel lukken. Schone vastelavond. Jimmy, dat was het toch helemaal, jongens. Wie gaat er nu aan muziek met die prinsen? Want daar begreep ik nog helemaal niks van. Aan muziek moesten ze sowieso al heel veel geld hebben. En dan moesten ze proberen om dan er een beetje tussenuit te steken en ja, verkozen worden. Ja, het is niet echt een verkiezing, maar dan moesten ze wel door de Raad van 11 metgetrokken worden. Dan kan ze kandidaat stellen, maar ja, om er dan prins te worden is daarom nog niet zo zeker. Ik heb begrepen dat ze dan nog tweede paasdag prinskens waren. Ja, dat klopt. Is het ongelooflijk of niet? Ja, we zijn ongelooflijk. Nog een week later. Ja, dat is eerst je rapen en dan lekker rapen. Ja, maar dat doen we gewoon als het slechte weer is, dan stellen we dat een beetje uit. Je gaat langer doorfeesten. Hè. Ja. Slim gezien, hè? Ja, daarom Jerry ook vrij, want anders kon Jerry niet op de oplopen staan bij een man. Ja, dat is goed. Want hij heeft nu vriend buiten, dus dat gaat goed. En doe het vriend buiten. Geweldig. Alhoewel ik zoog dat je wel de opening hebt gedaan, de 11e van de 11e. Ja, dat doen we wel. Dat doen we, dat is op veel plaatsen in België ook wel. Niet zo goed als in Remun of in Maastricht, maar dat is er wel overal. Maar ja, door God gerookt door de week door de pauze. Rustig aan beginnen, zal ik zeggen. Ja, klopt. Maar Ton, als we in plaats van doorgaan naar Pos, als we eens doorgaan naar Buggenum. We gaan door naar Buggenum en we gaan eens kijken wie de uitroping door is verlopen. Vasteloven samen, hier zijn we aangeland in Buggenum. We zijn hier bij de Vastelovensvereniging de halve garen aangekomen. 4 keer 11 jaar. Nee, dat is niet niks. We gaan eens even binnenkijken wie hier de nieuwe voorganger gaat weer. Zo, we stappen naar binnen bij de Roffert en we gaan eens even kijken naar de halve garen of we ze kunnen vinden. Feestzaal. Feestzaal. Doorbaan.
Buggemen zeggen ze zo. Achterom is kermis. Ik weet niet of het daar of nu Prinsen zijn, maar daar zullen we dadelijk vlot genoeg achter komen. Nee, maar ik bedoel, alweer de misjes af, toen ik degene was tegen. Vasteloven samen, wil zich even voorstellen aan de kijkers van TV11. Ik ben nog de prins van Buggemen, de tweede. Ik ben vanavond kon ik aftreden en kunt er een nieuwe. Dus ja. En wie kijkt ze terug op het afgelopen jaar? Ja, dat is voorbij gevlogen. Een geweldig jaar. Hè. Dat is precies wat ze zeggen. Daar buk ze maar één keer in die leven met. Geweldig. Ja, ik wens zich dadelijk een gezellige aftreden en een schoon jaar weer als burger. Dat gaat helemaal goed komen, dankjewel. Ja, we waren net binnen en dan sturen ze weer naar boete. Dus zeggen het boete werd geschoten, dus we gaan eens even kijken wat het eigenlijk is. Twee! Doe maar, je ligt 3 en 2 duidelijk niet. Even wachten, John. Even wachten. 3! Die aan het is mee! Zo, nog een zenuwachtig begin boete met de shirt gaan we nog eens even kijken wie zenuwachtig de nieuwe voorganger is. Staat je dan al hier? Goedenavond. Hoi, Stefan. Nou, de shirts in elk geval, begint dat al te veulen? Ja, dat is wel even wennen moet ik zeggen, want ja, we zijn wel naar de helft van de 11 geweest met z'n allen, maar ja, het is wel spannend. Verwachten even dan. Doen we. Vasteloven samen. Hoi, goedenavond. En nee, best er klaar voor? Ja, gezonde spanning hè. Dus ik kom regelrecht van het werk af en moeten we gelijk weer door hè. Dus, stel de heel even voor aan de kijkers van TV11. Mijn naam is Jesper Pomp, 30 jaar, een echte Buggenumse jong. En dit jaar mocht ik voorop in de vastelavond. Dus we zullen zien. Nou, vroeg ik me eigenlijk af, wat voor werk tussen duizendhoepers er vanaf komt. Ja, ik werk in de horeca, ik sta in de keuken. Dus, ja. Oh, er werd gekookt? Er werd gekookt, dus moest ik even werken, want het was druk. Dus, en dan valt het ook minder op voor de mensen in de zaal. Hè? Dus, ja, ik was gisteravond bij de prins en die kon onder de prinsen koken. Misschien is dat wel een goede zet. Ik wil best voor de prinsen gaan koken, dat is allemaal geen probleem. Laat maar weten en dan komt dat goed. Dus, ja, dus bij deze geef het even door aan zijn de dorstlustige hoogheid van Koel Bertus. En een kandidaat die zeker met wil doen en een steentje bij en een duit in de zak wil doen, moet ik eigenlijk zeggen. Ja, dat komt allemaal goed, toch? Ja, zeker. En wie is eigenlijk door het dagelijks leven? Ja, heel veel werken. Ja, als ik niks te doen heb, ja, dan ben ik bij een kameraad van mij aan het werk. En toes met de vriendin. Ik heb een hondje. En ja, genieten van het leven. Veel op stap nog. Nog geen kinderen, dus ik ben vrij om te gaan. Oh, dan zal de vriendin zich van wel prinselijk, heerlijk prinselijk voelen, of niet? Ja, die is zenuwachtiger als mij. Dus, ja? Ja. En wie gaat dat eigenlijk hier te werk bij de vereniging van u? In welke zin? Met de doetroepen vanavond? Ja. Ja, dat is vanavond sowieso apart, want we hebben ook de opening van het seizoen met andere verenigingen, Halen, Heur, Nunum en Buggenum. En normaal gesproken hebben we dat op zondagmiddag. Dus wat me vanavond eigenlijk te wachten staat, is ook een beetje een verrassing voor mij. Maar één groot feest, dat is een ding wat zeker is. En geest dadelijk door een leven als zijn de dorstlustige hoogheid? Jasper de Eerste, hè? Jasper de Eerste. Ja. Heb je ook een spreuk? Jazeker. Het kan altijd gekker. Wie zegt dat? Het kan altijd gekker. En één keer voor de kijkers van TV11. Het kan altijd gekker. En een hele schone vastelavond. Dankjewel. Ja. Dag gedaan, is over de baan. Wat was allemaal klaar aan het maken? Je hebt toch geen gevecht weer in die hoop ik, hè? Zeker, dat jij er zeker een gevecht weer. Ik ben het confetti-kanon klaar aan het maken voor als ik dadelijk uit die deur spring.
Dat is ook gelijk chaos. Dat is gelijk een grote rotzooi in de zaal. Dus het gevecht van de feest was ik klaar mee. Ja, zeker. En dit is de munitie daarvoor. Hè? Dus, zijn dit die adjudant die achter dich? Nee. Dat is... Mag ik gewoon zelf even vragen? Stel ik even voor aan de kijkers van TV11. Zit hier? Ik ben Anne. Ja. Hoi. Hoi. En wat wilt je weten? Ja, wat gaat Anne doen? Ja, wat zat je dan? Dat weet ik niet. Dat zit je dadelijk wel, denk ik. Nou, ik denk dat ze een of andere koningin was. Klopt dat? Dat klopt niet. Nee? Nee. Prinsesje? Ik ben adjudant. Ja, zo. Toch adjudant? En niet van Jasper. Van de Wienkoningin? Van de Wienkoningin, ja. Oh! Dus, dat klopt. Ja, nee, ik neem aan dat het ook een heel goede Wienkoningin dit jaar gaat worden. Dus het werd een gezellig feest. Nee, Jasper, wie het werd? Dat vermoedigt in zus. Dus het blijft in de familie? Het blijft in de familie. Dit werd een echt jubileumjaar, vriend. Ja, dus dit was ook een verrassing voor mij geweest natuurlijk niet. We hebben de Wien Queen werden, dus ja goed. Avond vol verrassingen nu al en dan moet ik nog beginnen, hè. Dus chic. Ik denk dat we vandaag maar hier in Buggenum blijven, want ik vind die al gezellig. Zo, ik laat de prins even in de gang gewoon. Nu zit hij weer voor de derde keer door hetzelfde beetje lopen. 3 keer zeepsrechts, zegt dat tegen mij. 3, 2, 1. Wien Queen loopt. Ho, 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 ho. Anne. Dit klopt niet. Dat is al een keer geweest. Hier klopt het niet. En Dennis en ik hebben hier eigenlijk gisteren moeten staan, maar we hebben de vlucht gemist. Dus ik sta hier met mijn koffer. We zijn nog op de Dominicaanse Republiek en dat is er niet bij nu. Ik wil nog even genieten. Die is sowieso hier in de zaal. Het komt dus gebeuren, joh. En weer voor de post, de man is goed. Ah, das ist doch eine schöne Umgebung hier. Vorsicht! Und langsam. Jetzt gehen wir nach oben. Ich sehe da eine Kuppel. Da gehen wir Kuppel. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Das ist rund. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 4. En weer is de prins van Afrika! Toen steeds er nog goed op, zeg. Fris en fruitig, hè. We zijn alweer 2 dagen weer, dus... ja, maar dat is 1 voordeel op die hanger allemaal. En die had jonger? Nee, dat was kok. Dat maakt zelf het eten. Toen weet ze wat ze 's morgens maar eten. Ze zijn de hele dag gestap-ups. Geeft die collega's eens een goede raad, maar we kunnen zich het beste 's morgens maken. Breier in de pan of weet ik veel. 'S morgens zei ik eigenlijk niks. Ik eet 's nachts nog als ik terugkom van het stappen. Gehaktbelkjes en tomatensaus en carbonara. Dus dat is de beste. 's morgens hoeft ze daar niks mee te doen. Wat moet ik eigenlijk zeggen? De prinselijke volk, de kokin. Zullen we dat maar zeggen, hè? Zorg dat de prins zijn dorstlustig ook eet. S'avonds als er toeskomt op zijn mens 2 carbonaatjes eet en, zoveel zeggen, een pondje gehaktbulkjes en tomatensaus en dan komt het helemaal goed. Dan zit ze al heel aardig in de buurt, ja. Kijk, en dan zijn ze zangerdags fit voor de weer tegenaan te kunnen. Dan kunnen ze zonder ontbijt. Ja, zeker. Tenminste, ik wel. Dus, ik weet niet wie het bij de adjudanten erop sting zonjes morgens, maar ik was fris en fruit. Wie stinkt ze erop? Iets minder. Half dood. Oh, een 7. Een 7? Een 7 is toch... Waarom hebben ze die adjudanten niet metgenomen en even naar huis toe? Die had ik metgenomen. Oh, had ze die toch metgenomen? Ja, maar misschien was echt adjudanten voor met de carbonara uit de pan halen. Ja, ik denk dat ze vuur hebben gekropen. Ja, natuurlijk. Als ik heb gezien, die had het gevolg toch van dat de Wienkoningin het kost. Dat was natuurlijk toch aan toe. Op de Dominicaanse Republiek is het ook fijn.
Ja, die had beter weer als hij, want die had de hele dag geregend. Ik had er niets om gegeven en ze me gebeld dat ik even had moeten komen. Dat maakt me niet zo uitgemaakt. Ja, kan ze nu nog terugvliegen, dat kan je op dan, hè? Ja, dat kan ik morgen wel doen, ja, dat is geen probleem. Maar, dus de Wienkoningin is er nog steeds niet? Nou, mijn weten niet. Ik kreeg vanmorgen nog een appje, wie het was geweest. Maar op een dag daarna, maar goed, ze zou het nog lekker op het strand. Ja, ik zal het bijzonder waarderen als ze mij zoals bellen, zo gauw ze terug is. Want je weet, ik ben een wiendrinker. En zo'n Wienkoningin weet de wien niet zo lekker. En ik heb die Wienkoningin gezien. Geef ze met Jimmy daar naartoe. Ja, ik ga met. Kijk, voor gewoon met 2 mannen is helemaal geen probleem. Dus ze zijn voorzien, dus het komt goed. Jazeker, ik zal even een appje sturen, dat zou een keer langs En wat gaat er nu nog verder allemaal gebeuren in dit jubileumjaar? Want het is toch een bijzonder jaar dit. Ja, er staat eigenlijk van alles op het programma, maar ook hetzelfde wie zo. Heel veel dingen blijven nog een beetje een verrassing voor mij. Want ik moet ook niet alles weten. Dus, maar in ieder geval de mensen kunnen naar die receptie komen. Ja, zeker. Op 15 februari hebben we een receptie. En dan is iedereen van harte welkom natuurlijk. En dan kunnen ze er nog hakbalkjes komen eten. Hè? En dan nog hakbalkjes. Maar het is misschien wel een idee. We hebben nu wel een idee alvast opgedaan. Voor het koken om 5:30 op de West. Zo was het toch. Zijn de dorstlustigheid van Coolbertus is er volop mee bezig. En dan gaan we maken carbonaatjes met gehaktballetjes in tomatensaus. Ja, ik vind het helemaal prima. Nou ja, en de opbrengst daarvan ga je natuurlijk naar goed doel. Dat is 1. 2 is, voor dan even een oproep naar een of andere grote vleeshandelaar. Wie heette die allemaal zo'n namen te nemen? Ik dacht, Sliegerhof, ze gaat, weet dat allemaal. Ja, Sliegerhof, de Macro, we hebben er nog wel een paar. Ja, we doen even een oproep aan alle slechters. Het gehakt en de carbonaatjes deze kantje op en dan kunnen we beginnen. We maken de datum nog bekend, dus nu niet te veel inkopen, want dat is nog niet goed. Maar we gaan dat ergens doen, in de 3e of 4e week van januari, denk ik. Dan is het een nieuwe maandje, daar hebben ze allemaal nieuwe maandsalaris gehad. En dan denk ik dat ze ook in de duit in het zakje kunnen doen en dan komt het best goed. Meestal in januari gebouwen kindergeld. Dus dan kun je kindergeld zetten. Ja, ik ben er uitgegroeid. Dus dan wachten we die datum af. Vraag je er nog ruggespraak over? De kiekers gaan er nog van horen wanneer het is. Alle prinsen uit Limburg kunnen zich daarvoor opgeven. We gaan er een feest van maken, voor zorgen dat de pot vol komt. Daar gaan we allemaal voor zorgen, daar ben je niet bang. En, hallo. Buikje ook goed gevuld. Buikje ook vol. Niet de wien kunnen je vergeten, want anders krijg je toch niks te drinken. Dus, even bij u als je een spreuk ook weer. Het kan altijd gekker. Wat wil ze nog gekker hebben, is het Vastelovens café van TV11. Ja, ook dat kan altijd gekker, toch? Maar dat zullen we vanavond wel zien. Merci dat ze hier waren en voorzien de Geert terug deze Vastelovens. Graag gedaan. Eerst een fantastisch goed applaus van Ees en Verrug. De 2 gewijden! Die handjes in de la la la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Vredig het weekend begint. Lekker stappen, ik heb goede zin. Ik start de auto die op die doet. Met al mijn vrienden weer even gestroomd. Vergaan weer los, de sfeer die is oké. Samen op pad met iedereen hollade, yeah. Dan gaan die hein omhoog. Je trapt bij jetzt geht's los. Dan gaan ze heen en weer. We prosten samen op het leven. Dan weer die hein omhoog. We klappen jetzt geht's los. Letten niet op de tijd. Al wat totaal geen spiel. Zit het even niet met. Denk niet aan morgen als ding met ons met. Want van stress wordt ze echt niet oud. Een lekker pilsje voor mij is dat gehaald. Einde dag ouwe, veel geen verschil. Geniet van het leven, dat is wat ik wil. Dan gaan die hein omhoog. We klappen jetzt geht's los. Dan gaan ze heen en weer.
Dan kon die Hengel mooi, wir klappen jetzt geht's los, dan gaan ze heen en weer, wir posten samen op het leven, dan weer die Hengel mooi, wir klappen jetzt geht's los, letten niet op de tijd, al wat totaal geen spiel. Letten niet op de tijd, al wat totaal geen spiel. Goed zo! Super! Wat een geweld, hè, Jimmy. Ja, echt wel. Ik moet zeggen, het was sowieso een fantastisch feestje. En afgelopen, ik weet niet meer waar stond toen het hier in Montfort was. Dat was ook een fantastisch feest, hè? Nou, ik moet je helaas teleurstellen. Kijk, dat op ze in de buurt. Dat weet niet. Ik ben geweest. Zeg dat toch direct Dat even? ben ik gaar niet geweest. Zeg dat toch gewoon direct? Ja, dat hebben we helemaal niet gehoord zaterdagavond. Want we hebben er zaterdagavond hebben we er 3 kunnen bezoeken en we willen er eigenlijk 4. Maar 3, dat is toch, dan is de muziek op en dan is het te laat. En dan kunnen we 7 overal te laat en dan is het gedaan. Dus we moeten toch eens kijken dat we niet meer alle prinsen kunnen uitroepen allemaal in één keer. Ergens op een groot merkplein. Springen allemaal die prinsen in één keer uit. Dat liep me helemaal geweldig. Vond je aan de backmachine? Wat we er zeker met beginnen, dan zeggen ze toch, die buis hebben er geen verstand van en als het dan gehoord geeft. En als dat te lang duurt, gewoon goed 4 weken verder nog posten, hè? Wat maakt het dan uit? Maar dus, je zit niet in Montfort geweest? Ik ben niet in Montfort geweest. Samig? Jerry, dan haal ze maar naar voren, jongens, zou ik zeggen. Welkom zijn de dorstlustige oogheid. Goeiedag. Stel ik even voor aan de kijkers van TV11 van bij dicht moeten wie beginnen. Ja, ik dacht wat ze allemaal wil weten. Ik kan niet heel lang blijven zeveren, maar zal ik hem maar kort halen? Ik heb een heupje en dan kijken we daar wat ik gebogen. Prins Stefan de Eerste, uit Montfort, 44 jaar oud. Nog steeds vrij gezellig. Grootste pap van een dochter van binnen 8, Fleur. En ik ga dit jaar hier die man en de rest van de vereniging en het hele dorp van de Vasteloventje Wem zijn die man? Johan, Dennis en Frank. En Frank. En natuurlijk onze Vos. En waar voor vastelovensvereniging is er? Want dat weten de kijkers nog steeds niet. Die van de Grauwe doet Montfort. Kijk, en hoe zit het daar? Wie was de uitroping eigenlijk? Want het is jammer dat we er geen beelden van hebben. Heb je er foto's van? Er zullen best foto's van zijn en misschien zijn er ook wel filmpjes. Maar ik denk dat die beter niet uitgezonden kunnen werden. Want dat is later op avond geweest. En toen werd het voor sommigen het heet en het scherp. Dus dat doen we maar niet. Maar verder wordt het hopen heel goed. En ik moet zeggen, een beetje zenuwachtig van tevoren. Op het moment dat ze dat pak aan hebben, zitten ze achter dat scherm. Dan gaat het helemaal weg en dan komt een smile erop. En dan bust het, als het uitkomt, bust het in één keer en dan gaat het in één week door. Is dat nog altijd zo bij jeugd dat ze dan achtersteeds met de rood van 11? En dat op dat moment werd ze voorgesteld aan de rood van 11? De prins werd op dat moment voorgesteld aan de kandidaten waar achter staan. En de rest van de rood zit gewoon in de ja, zo was het, ja. Ja, ik ben er een keer geweest en vandaar dat ik het weet. Ik vond je wel heel bijzonder, die uitroping. Ik was er heel bij geweest. Ja, waar ben ik ook geweest. Ja. Dat is pijnlijk. Dat weet ik niet, ik voel het niet zo erg. Nee, dat weet ik. Maar, nu best nog altijd vrijgezel, ze zo helpen. Alweer, hè? Alweer? Ja, ja. In Montfort hebben ze toch geen prinses of koninginnen dan? Ik heb er op dit moment geen. Ja, nou, weet je, het seizoen... Dan doen we even een oproep. We gooien even, slingen even naar Limburg een oproep. Verzin op zoeken nog een koningin. Prinses is ook goed. Hè? Prinses is ook goed.
Wie groot? Zo? Nou, zo maar aardig is. Weet je, aardig sowieso. Moet aardig zijn, leven, wat ze goed kunnen drinken of goed kunnen dansen, wat prefereert ze? Ja, als ik eigenlijk thuis kom, dan vind ik het goed. Dan werden die jongens geen minder belast. Maar ik denk dat ze nog zwaar zouden krijgen om... Ja, als ik het zo bekijk, ja. Maar stel ik nou voor, er zal een kandidaat zijn. Dan zeg ik zeker geen nee. Kijk, nu zien we er over willen zijn. Als er een kandidaat is, geef ik gewoon op. Hier bij TV11. We rollen nog af met de fanfaren en de limo. En we brengen nog naar Moffert. Ja, dat liep me helemaal goed. Kasteel, alles erbij? Of, dat hebben we toch in het dorp. Dus, kasteel in het dorp. Oh, alles is er. Alles is er. Oké. En 's morgens ook, of 's avonds ook, hakbulkjes met carbonara. Zo naar de nee, ligt er gewoon aan wie laten doen. Dan hangen we je gewoon in een zwarme tent en dan doen we het op die meneer. Oh. Maar wat staat er verder nog op het programma in Moffert? Ja, we hebben nog altijd zo ieder jaar een hele schone bondje avond. 18 januari. Ik denk de beste van hier met Limburg. Wordt altijd door die twee jongens geregeld. Dus voor die mensen wat er hierheen willen komen, 18 januari in de sporthal in Moffert. De dag daarna is de receptie. En 2 weken voor de vastelovend hebben we 4 zaterdag. Dan trek je het zaterdag van kroeg naar kroeg. En dat is één gewone schone dag. Wat ik eigenlijk hier wil weten is, en dat zullen de kijkers ook hier willen weten, doet je dat met eigen mensen zo'n bondje avond of moet je te voorstellen? Nee, we doen het beetje nog met eigen mensen, maar we zijn voornamelijk gewoon artiesten uit het ganse Limburgse land. Ja, nee, ik ben er niet bij. Alweer niet. Jammer. Maar ik kom wel. Daar ga je voor gaan. 4 kom ik kijken en vermissen nog 1 ding. Ja, dat komt er zo aan, denk ik. Komt er eraan? Dan weet ze wat er gaat komen, hè? Ja. Zeg je het of zeg ik het? Zeg doe het maar. Ik zeg het maar. Dag te kort, nacht te lang. Kijk, dat is al get voor een munt. Dat we zien niet in gestudeerd. Zie zeggen dat maar 1 keer. En daar ga je voor ook bij. Ja, dat weet ik, want de Moffert zit zo goed. Ja. Wat dat betreft zit het zuinig. Dus die nu kunnen niks met zuinig te maken. We zijn gewoon ons eigen en we doen het op zijn eigen manier. Goed gedaan, jong. Ik zal zeggen, een hele schone vastelovend. Dank je, en Geer ook. Merci. Geer gedaan. Dit programma werd mogelijk gemaakt door Autoservice Geins, Wasserie de Orchidee, Hanze Dranken, Grand Café de Pauw en Autoschade Peter Brouwers.